Een tweedaagse regionale workshop over vis- en garnalenbestanden. Dat is wat samen met de FAO de afgelopen 2 dagen is besproken. Waar staat de regio ervoor wanneer het aankomt op garnalen- en visbestanden? Daarover spraken wij met Rajesh Ashraf, hoofdbeleidsmedewerker bij het ministerie van LVV, als ook met Rashida Mahadev, lid van het Visserscollectief. Ashraf die gaat in op het doel van de workshop, terwijl mevrouw Mahadev ingaat op problematiek, de problemen welke het vissersvolk allemaal meemaakt. Het geheel is gehouden bij Torarica. Wat wij thans hier hebben is een derde meeting die we hebben. En dat is de third meeting of the WKFC CRFM Ifremer Working Group on Shrimp and Groundfish of the North Brazil Guyana's Shelf. Dat wil dus zeggen, het is een meeting waarbij vertegenwoordigd is Guyana, Suriname, Frans-Guyana, Trinidad en Tobago en Brazilië. Ja, dus deze 5 landen en verschillende organisaties, zoals ik al zei, IFREMER, je hebt ook FAO, je hebt SURMIS. Ja. Deze zijn SURMIS en IFREMER zijn onderzoeksinstituten. Wij zijn bezig dus om te kijken van hoe het is met de garnalen, ja, en de visbestanden in de regio. En waar willen wij naartoe werken is dat wij een regionaal managementplan hebben. Ja? Zodat wij de visbestanden duurzaam kunnen beheren. Ja? Dus zodanig beheer dat wij generaties lang nog vis op ons bord kunnen krijgen. En wordt het nog, wanneer we hebben visvangst en garnalenvangst in Suriname, wordt dat niet duurzaam gedaan? Natuurlijk. Binnen de regio, vooral in Suriname, hebben we altijd gezegd dat wij gaan voor een duurzaam beheer van onze visserijhulpbronnen. En dat doen wij ook. Suriname heeft dus ook een visserijmanagementplan, waarin dus duidelijk het beleid van visserij is geschreven. Ja, het is een visserijmanagementplan van 2013 geschreven en het is van 2014 tot en met 2018. Wij zijn nu bezig met de herziening van onze nationale visserijmanagementplan en de komende dagen zult u dus nog meer daarover horen, hoe ver we zijn met onze nationale visserijmanagementplan. Wat dienen vissers te hebben bij de vangst? Ja, vissers moeten sowieso een vissersvaartuig hebben. Je moet vistuig hebben, ja. En dan kan je vis vangen. Maar om vis te vangen is het conform onze wetgeving verplicht dat je een visvergunning hebt. Zonder visvergunning mag je niet in onze nationale wateren vissen. En hoe wordt het stukje controle uitgevoerd? Controle, er is een samenwerking met de kustwacht, ja, en andere controlerende instanties, zoals de maritieme politie, maar ook onze mensen, die gaan ook op pad. En wat controleren wij? Wij controleren op vistuig. Heb je de juiste vistuig aan boord? Want elk type visserij die er is, heeft dan weer een ander vistuig. Ja. En bij oneffenheden? Ja, natuurlijk, bij oneffenheden wordt er dus dan gekeken van, wat heb je eigenlijk gedaan? Ja? En dan worden de nodige stappen ondernomen. Ja? Is er iets dat naar justitie moet gaan, dan worden die autoriteiten in beeld gebracht, zodat zij dus dan hun werk kunnen doen. En als het iets is van, niet van die aard, dat justitie erbij moet, maar LVV, wat is dat jullie strafmaatregel? Ja, kijk, wij kijken van wat heb je precies gedaan. Ja? En een strafmaatregel zou ook kunnen zijn
dat voor een bepaalde tijd bijvoorbeeld je vergunning ingetrokken zou kunnen worden. Dat zou een van de strafmaatregelen kunnen zijn. En is het coherent? Is het in lijn? Want dit is een regionale workshop. Is het regionaal ook zo? De eenzelfde maatregelen gelden? Nee, het verschilt natuurlijk van land tot land. Ja? En elk land heeft een eigen visserijwetgeving. Maar in grote lijnen, laten we zeggen, komt de wetgeving wel overeen. Dus wie participeren er hier? Zoals gezegd, Trinidad en Tobago, Guyana, Suriname, Frans-Guyana en Brazilië. En om hoeveel tijd komen jullie bij elkaar? De laatste meeting was in Barbados, ik denk zo'n 5 maanden terug, 5 tot 6 maanden terug. En dus dit is dan de derde meeting die hier in Suriname wordt gehouden. En wat was toen daar afgesproken? Daar was afgesproken dus dat de verschillende onderzoeksinstituten zouden dus hun werk doen. Ze zouden onderzoeken doen op bijvoorbeeld hoeveel vrouwen zijn er binnen de visserijsector, dus gender binnen de visserijsector. Ze zouden gaan kijken naar visserijdata, ja? Vangsten, etc. in de verschillende landen. Wat is er al aan wetgeving? Hoe is dat wat zijn de verschillen van het ene land ten opzichte van het andere land? Ja? Dus die onderzoeken zijn gedaan en de mensen presenteren dus dan de resultaten van de onderzoeken dus vandaag. En Suriname heeft haar huiswerk toen ook gemaakt? Ja, natuurlijk, Suriname heeft haar huiswerk ook gemaakt. En wat zijn de cijfers ten aanzien van gender? Ja, dus er is een algemene genderpresentatie gehouden. Het is niet apart per land gedaan, het is een algemeen, omdat één persoon daarmee belast wordt. En natuurlijk iemand van Suriname ook. En wat blijkt dus dat je eigenlijk bij de vangst, ja, echt op zee, heb je dus wel minder vrouwen. Ja? Maar als we kijken van het werk wat aan land wordt gedaan, verwerking etc., dan zie je dat we daar meer vrouwen daar hebben. En ten aanzien van de overige zaken? Ja, ook overige zaken hebben we gezien, dus eigenlijk qua wetgeving, qua monitoring, etc. Staat Suriname wel goed. We hebben, zoals jullie weten, hebben we een vessel monitoring systeem, waarbij dus eigenlijk onze vaartuigen eigenlijk gemonitord worden van waar ze vangen, ja, en in welke zones, etc. ze hun vis vangen. Ja. En hoe lang zullen jullie bij elkaar zijn? Ja, vandaag is de laatste dag, ja. Dus over een paar uurtjes dan zullen we deze meeting afsluiten. En wat is er tot nu toe voortgevloeid uit hier in Suriname, de workshop hier in Suriname? Ja, tot nu toe zijn alleen de bevindingen gepresenteerd. Ja? En na deze presentaties dus gaan wij dus verder en kijken van hoe wij dit kunnen samenbrengen. Wat er nog meer gedaan moet worden om te komen tot een regionaal managementplan. Wanneer we praten over vis- en garnalenbestanden, heer Ashraf, waarin zit de uitdaging? De uitdaging zit eigenlijk meer in een duur visserijbeheer. Ja? En dat kan je alleen doen, ja, als je ook de middelen daarvoor hebt. Ja? En ook de juiste regelgeving. Ja? Wij zijn blij, we hebben in Suriname de kustwacht, ja? Die let op de naleving van onze visserijwet. En dat is eigenlijk het belangrijkste, want waarvoor wij moeten waken is dus dat illegale vissers eigenlijk komen in ons wateren om vis te vangen en dat dan meenemen. Ja. En hoe zit het met dat stukje zeepiraterij, de aanvallen op vissers? Ja, sinds het operationeel zijn van de kustwacht hebben wij dus, laten we zeggen, je hoort weinig ervan. Ja? En ik hoop dus dat met de instelling nu van de kustwacht en de andere autoriteiten die controle uitoefenen, dat dit eigenlijk tot het verleden mag behoren. En als het aankomt op onze vis- en garnalenbestanden in vergelijking met de regio, hoe zit het? Suriname heeft nog veel vis en garnalen. Exacte cijfers
zijn er niet gepresenteerd van wat de bestanden zijn, omdat je daarvoor een stock assessment zou moeten doen. Ja? En dat is een hele grote studie. Ja? En daarvoor heb je heel veel geld nodig. Ja? Wat wij dus nu eigenlijk meer hebben gedaan is van aan de hand van statistieken die beschikbaar waren, et cetera, om te kijken van hoe is het met de visserij in de verschillende landen. Ja? En als we kijken naar Suriname kunnen wij zeggen dat wij er goed voor staan. Waarom is het belangrijk dat ook jullie participeren aan deze regionale workshop? Voor mij is het belangrijk zodat ik zou deelnemen hieraan, zodat ik ook aan mijn vissers thuis kan uitleggen wat de FAO betekent en wat eigenlijk het doel is hiervan. En voor mij is het meer om te gaan werken aan de knelpunten van onze sector. En wat heeft u dan de afgelopen 2 dagen hier meegenomen dat u kunt doorcommuniceren? De laatste punt waar we net gediscussieerd hebben, dat was AUU. Dat is voor mij een belangrijke punt. Voor mij was ook belangrijk om te weten hoe belangrijk de gender focal point zou moeten, hoe zou men het zeggen, zou moeten werken. Het werkt niet zo goed, maar we hebben het nodig, want die vrouwen zijn ook actief in het sector. En ook hoe mensen werken in andere landen. Maar wat is tot nu toe de rol van de vrouwen in de sector? Bij mij ik doe alles. Ik doe processen, inladen, uitladen, verkopen. Ja, ik ben ook al een keer op zee geweest. Ik ben meer geweest om te weten als die dingen waarover ik leer, trainingen volg en hoor werkelijk bestaan. Dat was eigenlijk mijn doel. Maar ik ben gegaan om mijn gear, om mijn vessel te redden tegen zinken of na het zinken. Die vrouwen, hun doel zijn meer processen. Het is verwerken. Waarde toevoegen, waar men niet veel en genoeg over weet, waar ik graag zou vragen om meer vrouwen bij te betrekken en naar hun te luisteren, waar het eigenlijk, waarom ze niet zo genoeg weten dat we beter kunnen verdienen. En ook het managen, het geld. Maar wat maken jullie mee dagelijks in die sector? De problemen waarmee jullie zitten? Ja, we hebben heel veel problemen in het sector. Ik als vrouw, je bent soms niet veilig tussen de vissers en soms mag je ook niet van je partner bij die vissers hangen. Als je bijvoorbeeld daar moet gaan om te kopen, heb je ook die mannen die zeggen, mijn vrouw mag daar niet gaan. Oké, mijn man wel, maar niet altijd. En dan heb je ook nog die vrouwen die geweld meemaken. Bijvoorbeeld tijdens de piraterij had je ook enkele vrouwen die moesten meevoelen doordat hun man is overleden en zij nu alleen moeten werken. Je hebt nog, die vrouwen moeten ook meemaken dat ze niet gewaardeerd worden in het sector. Die mannen al niet, maar die vrouwen ook niet. Dat is ten aanzien van de vrouwen, maar over het algemeen, de vissers zelf, de problemen in die sector. De problemen in die sector. We hebben heel veel problemen. De eerste en grootste probleem is AUU, illegale vissers vanuit het buitenland. En het liefst dichtst bij ons buurland Guyana. We hebben daar bewijs op. Tweede probleem die achter de rug is, zijn piraten. Het derde probleem is dat mijn vissers niet samen willen werken met de staat. Oké, meer omdat er niet genoeg gecoöpereerd wordt. Dus er is geen coöperatie tussen de staat en de vissers. Ze willen geen VMS. Dat is een beetje een punt waarop we eigenlijk moeten drukken. We willen het, maar we willen niet voor betalen omdat het duur wordt. We hebben geen waardering als vissers. En we worden ook niet betaald voor onze vis. We gaan door de storm, door de bliksem, door de storm, door de zon, door de regen, door al die winden. Maar we hebben geen waardering. Onze vis kost zo goedkoop, die zo duur naar de export gaat. Het is nog hier aangegeven. We zijn een van de top 10 landen wat gezond vis biedt. En we worden niet ervoor beloond. Ja. En de industriële fliek wel. Dus daar zit er een beetje oneerlijkheid die we even recht willen trekken. En dan gaan we werken aan die VMS, want dan kunnen we ervoor betalen. En als we de trawlers nog zouden hebben, zou dat ook een heel groot probleem zijn? Ja, die trawlers die moeten er zijn. Want als ze er waren. Oh, die Chinese trawlers. De Chinese trawlers, ik heb ook tegen geprotesteerd.
ik zou niet kunnen, dan zouden we echt binnen 6 maanden geen vis meer hebben, omdat het een proces is. Het trawlen betekent eigenlijk het zeebodem, het dreggen. Dus je gaat het slepen. En als je daar sleept, dat wil zeggen dat er 8 maanden lang niet eens een rog daar kan voeden. Om het weer te laten ontwikkelen, dat die krullen van de bodem weer ontwikkelen, is 8 maanden lang. Dus dan gaan ze steeds vanuit de monding, steeds vanuit de kust van de oceaan of de zee in de rivier komen. En dan worden wij bedrogen. Toch? Dat wij dan misschien niet meer zouden kunnen leven van visserij. Dus we zijn daarom blij dat dat stukje achter de rug is. Geweldig. Ik ben verschrikkelijk blij. Ja. Maar zegt u dat, of laat ik de vraag anders stellen, een dergelijke workshop is wel belangrijk voor jullie? Een dergelijke workshop concern omtrent de management en value. Ja, we hebben reeds een workshop gehad. Er waren 3 fases gedurende het jaar 2019 vanaf januari. Maar er waren heel weinig mensen komen opdagen. Dus van hieruit zou ik ook graag die vrouwen oproepen. Komen jullie op om te leren hoe je om kunt gaan en hoe je waarde kunt toevoegen en hoe je verder aan jouw processing of je mensen om je heen kan helpen ontwikkelen in het sector. We hebben binnenkort, over 10 jaar, als we ditzelfde manier doorgaan, door blijven behouden, dan hebben we geen exportmarkten meer. We hebben ook een downpunt. We hebben nu in onze wateren 20% kwik. Het is wetenschappelijk bewezen. Het zorgt ook ervoor dat onze viswaarde vermindert. Het feit dat we ook geen mangroven meer langs de kust hebben, vooral aan de Antondrachtenweg, daar begint het eigenlijk. Onze vissen komen niet meer voeden. Dus wij moeten nu weten, als we die vis mager hebben gevangen, wat gaan we doen? Gaan we het alleen maar in mootjes snijden of gaan we het ook misschien inleggen en verkopen? Dat het een beetje mooier wordt. Dus die vrouwen moeten eigenlijk komen. Het zijn die vrouwen die in die processing zitten. Het zijn die vrouwen die eigenlijk die waardering moeten krijgen. Dus zij moeten komen. Morgen hebben we vanaf 9 uur hebben we de opening van de ceremonie van de diploma-uitreiking, certificaat-uitreiking in het SAIS-gebouw. Ja, morgen. En dan, als u komt, gaat u zelf ook zien hoe weinig vrouwen er zijn.